Mijn naam is Sophie en ik ga vandaag nagels laten zetten bij de slechtst gereviewde nagelstylisten van Eindhoven. Ik heb iemand gevonden, haar naam is Jolanda, ze komt aan huis, want zoals jullie weten hou ik er niet van om naar buiten te gaan, dus ik ben daar persoonlijk heel blij mee. Ik heb natuurlijk wat recensies gelezen, dus ik zal jullie alvast een idee geven. Het is dat je een ster moet geven, maar eigenlijk wilde ik er geen geven. Slecht afgewerkte nagels met vreselijk slordig gelakte gellak en een prijs om van te rillen, asociaal duur. Dus het begint al veelbelovend. En hier ook nog niet voor herhaling vatbaar, erg slordig gelakt en veel te duur. Heb het nog dezelfde dag ergens anders opnieuw laten doen, want het zag er niet uit en daar was het minder dan de helft van de prijs. Dus ik ben heel benieuwd. Ik wil eigenlijk straks nog gaan sporten, dus ik hoop dat het niet te erg wordt, want ik heb vandaag echt geen zin en tijd en kracht om het ergens anders opnieuw te laten doen of eraf, want ik haat nagels. Ik heb al een keer een video acrylnagels gezet voor een video en ik kon niks. Ik kon letterlijk niks, dus ik ben heel benieuwd. Ik hoop dat ze het goed vinden dat ik film. Maar het is mijn huis, dus oké. Oké, de bel ging net. Dus ik denk dat ze daar is. Hi, hey, Jolanda? Ja. Hi, Sophie. Hi. Kom maar binnen. Die doet niks hoor. Maak je maar geen zorgen. Kom Lupo. Ja. Even kijken. Vind je het goed als ik af en toe film? Ik maak namelijk video's. En dan ben jij niet in beeld of zo verder. Oké. Okay. Doe je dit al lang? Nee. Oké. Oh ja, die zit een beetje. Oh, die duim gaat nu ook los. Niet bewegen. Oké. Okay. Hoe lang? Ja, een beetje. Niet te lang, maar ook niet te kort. Oké. Blijft niet echt goed zitten. Komt door lengte. Oké. What the fuck? Vorm? Ik wil ze niet vierkant, maar ook niet te puntig, zeg maar. Zo, dat spul stinkt. Nee.
Wc? Ja, dus in de gang en dan de eerste deur naar rechts. Ik ben nu aan het editen en even een leuke fun fact van mij tussendoor. Dus ze ging met die handschoenen aan naar de wc en ze kwam met dezelfde handschoenen aan van de wc af. Is dat nagellak van Essence? Ja. Kan dat met acryl? Ja. Oké. Okay. Blaas. Sorry? Blazen. Oh, ik? Ja. Zo? Klaar. 50 euro. Oh ja, oké. Even wakker hoor. Dag. Dag. What the actual fuck just happened? Wat? Dit is toch niet normaal? En ze was zo onvriendelijk. Op een gegeven moment ging ze naar de wc. En dat heb ik volgens mij gefilmd. En toen ging ze naar de wc met haar handschoenen en ze kwam terug en ze ging gewoon verder met dezelfde handschoenen. Die handschoenen waren ook helemaal geel. Ik weet niet of dat normaal is of iets. Want ik heb maar één keer zelf nagels laten zetten. Maar ik denk niet dat dit de bedoeling kan zijn. Het zit ook allemaal scheef. Gelijk. Hoe de fuck ga ik dit eraf krijgen dan? Het is wel een vette kleur. Maar het is ook raar. Ze gebruikt de nagellak van Essence. Dat doe je toch niet bij. Je moet toch speciale acryllak hebben of zo. Je ziet er ook allemaal. Je kan er allemaal doorheen kijken met het licht. Oh my god. Nou. Laat vooral in de comments weten wat jullie hiervan vinden. Of dit is hoe het eruit hoort te zien of niet. En bedankt voor het kijken naar deze video. En ik ga proberen om dit eraf te krijgen. Zonder mijn hele nagel te beschadigen, I guess. Doei.